Nou, hier aan dit weg in hebben wij dus verschillende nestkastjes hangen. Dat ging een paar jaar goed. Totdat ik op een gegeven moment door een dame beld worden van, zit hier op een stoel? Want ze hebben van de 40 nestkastjes die hier ophangen, hebben ze er minstens 30, 35 afhoud. Aan strand zelfs. Soms van die prachtige stelling waar ze wonen. Waar hebben ze ze weggehaald? Ja. Nou, we zijn allemaal heel ongeveer. Hier doen we. Zie je wel de gelijk met die takkenrammel? Maar dat geeft niet. Wacht even. Ja, zo. Nou, op een gegeven moment dus kwam het in de kranten te staan van dat die bakjes er hier allemaal afsloopt dan. En van alle kanten kwamen spontane berichten, want gewoon die beunen zitten koopbaar. Maar er waren ook verschillende organisaties die beunen ons 25, 35 kasten aan. En toen waren er ook nog de groenwerkers, dat zijn kinderen die de natuur ingaan van Staatsbosbeheer. En die bellen ook zo'n aan, kunnen we hem helpen nestkastjes stemmen? Dat we zitten nu in totaal op zo'n 80 kasten die we weer aan de boom spieken kunnen. Mooi, dat is weer in. Wat toch een jou doet je het hebben? Nou, je probeert als vogelwacht iets goed te doen voor de natuur. En door een paar onverlaten mensen, denken wij, dan wordt dat teniet gedaan. En dat is frustrerend. Dat de ene vrijwilligerswerk doet en een ander op die manier denkt dat hij daar ook een stempel in wil drukken. Maar dit weer voor je net een reden om op te gaan, want je bent weer fanatiek aan de gang. Ja, nee, want dat is ook de meest beste reactie, denk ik. Dat je daar niet meneer moet laten. Ja, nou ja. Kap laten hangen, gewoon oppakken en weer verder. Op zo'n manier. En Andries, hoe hingen de hokjes er nou bij? Nou, op het moment hangen ze er prachtig bij. En we hopen dan ook dat ze hier in de lengte der jaren, dat ze hier nog hangen blijven en dat de vogeltjes er veel gebruik van zullen maken. En dat de mensen dus die dit allemaal nou zien en dat ze denken, jongens, hier moeten we met de vingers afblijven. Want het is toch wel belangrijk dat die nestkastjes er hangen. Hing je ze misschien nog wat hoger in bij hem hing je matten? Ja, dat had wat mij betreft wel kut. Maar Andries die, is nog steeds de vrijwilliger die zijn herfst schoonmaakt. En dan kan hij er niet bij. Dus ja. Ja, de bien wat ik had. Ja. Die bakjes, ja, die zijn wel heel belangrijk voor de vogels, voor de zangvogeltjes vooral. Want vroeger had je veel meer oude bossen, kon die vogels dus veel makkelijker nestgelegenheid vinden. En dat wordt op een gegeven moment dus toch goed slecht. En toen hebben we gezegd van de vogelwacht, we hangen bakjes op.